Zondagavond rond 9:30 brak er brand uit op de Kraampoort in Remun. En die bleek veroorzaakt door een hennenplantage op de zolder van het pand. Op een meer in Remun, waar de terrasjes goed vol zoten zondagavond, was het al te ruiken geweest. En rond 9:30 zogen voorbijgangers rook komen uit een hoog pand aan de Kraampoort in Remun. De meldkamer kreeg rond 9:30 in korte tijd meerdere meldingen binnen van mensen die 112 belden. En omdat duidelijk was dat de brandhaard zich waarschijnlijk op een van de bovenste verdiepingen van het pand bevond, werden ook meteen de hoogwerker naar de brand gestuurd. De rook was duidelijk zichtbaar en de eerste brandweerploegen gingen het pand naar binnen. Ze wisten niet of er nog iemand in het pand was. En daarom sting ook al gelijk een ambulance klaar, zodat eventuele slachtoffers meteen opgevangen kosten worden. De huizen aan de Kraampoort liggen dun opeen en dus werden groot opgeschoten. Ook de buren werden gewaarschuwd en uit voorzorg alvast uit huis gehaald. Als het vuur zou overslaan, zou dat tot een hele grote brand kunnen leiden die moeilijk te bestrijden zou zijn. De brandweer heeft ook nog een kat uit de woning gehaald neven het brandende pand. De brand was echter niet groot genoeg om over te slaan naar de omliggende pijn. Mede doordat de brandweer er zo snel bij was, werd dat voorkomen. Het vuur was uitgebroken in het pand neven de seksshop aan de Kraampoort en ook daar heeft de brandweer zich toegang verschaft. De eigenaar daarvan kwam later ter plaatse omdat het inbraakalarm afging. En de man was zodanig geschrokken van de brand dat hij door ambulancepersoneel is opgevangen. De oorzaak van de brand was lange tijd nog onduidelijk, maar feit was dat de brandweermensen op weg naar de brandhaard waren gestuurd op een hennenplantage. Het vuur was snel onder controle, maar het hele pand had zich al gevuld met rook. In verband met koolmonoxide was het voor de politie zondagavond niet mogelijk om het pand te betreden. Inexes werden ingeschakeld, in eerste instantie om de stroom in het pand af te sluiten. Mogelijk dat vanwege de aanwezigheid van de hennenplantage de stroom illegaal was afgetapt. Het vuur was inmiddels onder controle en de brandweer was al bezig met de nakontrole. En de brandweerwoordvoerder gaf later op de avond toe dat de brandweermensen op een hennenplantage waren gestuurd. Maar aangezien dat onder de verantwoordelijkheid van de politie valt, wilde hij daar niet te veel op ingaan. Het pand waar de brand heeft gewoed, dat is nummer 4. Het pand bestaat uit 3 bouwlagen, de begaangrond, de eerste verdieping en de zolderverdieping. De zolderverdieping heeft de brand gewoed. De brandweermensen hebben een hennenplantage gevonden, alleen de politie kan nog niet naar binnen en zij moeten het even verifiëren, dus daarvoor moet u morgen even bij de politiewoordvoerder zijn.